Ja, wat gebeurde er al bij Blauw Vlaag? Nou, die Blauw Vlaag hadden de Duitsers. En toen hadden de Duitsers de brei in de hoofd gezet. En toen konden er geen mensen meer delen en niet geen auto's of fietsen of zo. Die konden niet meer doen. En dat dieren erom, want ze woonden het verkeer tussen Boerenpost en Steentje woonden geen verkeer meer daar. Nou, en als de brei in de hoofd zit, kan er niet mee daar. Wat moest nu dan voor de Duitsers? Ja, wat ze dwang worden voor de Duitsers, ze moesten, ze mochten niks doen. De mensen mochten al jaar niks doen. Want dan komen ze bij, dan pakken de Duitsers daar op. En dan ben je daar ook voor. En dan gaan we naar de concentratiekampen daar. Wie in je bank, die is de bezetting. Hè? Wie in je bank, die is de bezetting. Ja, maar ja, toen ben ik nog maar zo lied, ik ben nog maar jong. Maar de grote meesten, die zijn vooral de mannen, die zijn bang voor de zetting. Oké. Waarom spelen de bregers een belangrijke rol? Ja, dat spelen alleen in de rol, want dan kon je naar medaal. Ik kon er heel lang geen verkeer aan. En dan sluiten ze het noordelijke gedeelte en het zuidelijke gedeelte, dat scherpt af. Oké, bedankt voor het interview. Zit nou. Wat weet jou van de slag van Blauw Vlaag? Oh, wat weet ik van de slag van Blauw Vlaag? Ik weet dat ik toen ik daar kwam waaien, in 1979, heb ik er nog nooit vergeten. Maar toen kwam ik erachter, totdat ik een boek lees hier, over wat er gebeurd is in 1944. En dat vond ik heel belangrijk. En vanaf die tijd ben ik altijd naar de herdenking geweest. Hoe zou jou je vielen als je in die tijd niet weet? Hoe zou ik me voelen als ik in 40, 44 leefde hier? Wist, ik ben heel blij dat ik een persoon ben van geboren na de oorlog. Ik had de oorlog net meemaken en ik denk dat ik heel bang was als ik daar toen wennen hier. Want wat er gebeurd is, dat weer heel spannend. Wat vind je van de herdenking van Blauw Vlaag? Ik vind het heel wichtig dat er altijd weer, elk jaar weer, herdacht wordt wat mensen daar dienen hebben. Dat waren gewone jongens en die zeiden van tot zover en niet verder. Die hebben zich verzameld en die hebben meisjes al ervoor zorgen dat de Duitsers de bregen net in handen kregen. En dat is heel belangrijk dat wij 50, 60, 70, 80 jaar later daar nog even naar weer gaan. Eén keer in het jaar om de meisjes al nog te denken. En wat ik het prachtigste vind, is dat het de band van de basisschool is in Stienke doorgaan. De band van groep 7 en 8, van het zaad in de masculin, gaan er elke jaar heen. En dat is fantastisch, dat moeten we er altijd in houden. Bedankt.